Het hier net volle skeelt of het Halbertsma-toneel uit Wergeer hier net 125 jaar bestaan. Lokkig gaat het bestuur van Jettiets de ruzies weer bijlijn en zodat nou een mooie anekdote is. Zo'n 1872 bestiet de toneelvereniging en dat werd Joert viert met een receptie en een jubileumboekje. En Joen volgt voor alle gasten de première van het stuk en dat is Op Hoop van Zegen, maar dan wel in het Friesk. Het is druk op de receptie met meer dan 100 oudspelers en bestuursleden. Het Halbertsma toneel bestaat al 125 jaar, zo'n 1872. Hoe de naam van Halbertsma ontstaan is, binnen ze bij het schreeuwen van het jubileumboek net zien kan. Wij denken zelf dat het komt omdat de gebroeders Halbertsma uit Grauw, die gaan hier ik wel omslaan. En dat moet eigenlijk de reden wezen waarom het weer Halbertsma heet. Wij weten het zelf niet eens. Van de jubileumboeken jou net on, ja, 124 jaar verleden, dat is dan weer meer nooit again. Er is er één die je dat vertellen kan. Vrouw Kleiterp speelt het al 26 jaar mee. Hier is geen rol van haar, maar alle orenjaren speelt ze mee. Het leven op zee is geen verhaaltje. Door een plankje van amper en toemen binnen ze van de eeuwigheid skiën. Vroeger gingen we vaker voor te spelen. Hè? Het werd ze staan gewoon al je wat te duwen ook. En, dus meer nou doen we alleen nog maar meer je verwerken. En we hebben hele mooie tonelen hier altijd. En dat is ook heel moeilijk om dat op oren plakken weer op te bouwen. Dit jaar speelt de ploeg het verneemde stuk van Herman Heijermans. Ze binnen de eerste die dat in het Friesk doggen. Om het stuk Goerdel te zetten is er een ploeg van 48 meesken in het spier. Nevens Veenstra is dat heel gewoon in Wergeer. Maar het wordt hier altijd wel goed. Wij hebben nooit geen probleem om meewerking te krijgen om zulke supporten te zetten. Het spelen dat is soms nog wel eens wat minder, maar nee, meewerkers zijn er altijd. Ze zijn altijd wel van een feestje hier. Ja. En alle vaststellings van Op Hoop van Zegen binnen al uitverkocht.